De morgen tussen de blommenzaak en de wachtruimte is trobrutsen, zodat er weer tafelsjog is. En dat is wonnedig. Op een gegeven moment werd de wachtruimte, omdat die wat verloederd en verouderd was, ook echt gebruikt als hangplek. Zag er niet uit. Wat softdrugsgebruik, wat andere gekkigheid, veel hangjongeren. Nou, daar zat gewoon helemaal niemand op te wachten. En dan de doelgroep die we wilden hebben, die hier moest wachten op een trein, die zei nou, blijf wel buiten staan, want dan voel ik me niet thuis. Er is verlet van de wachtruimte. De trein tussen Ljouwert en Zwolle stopt 1 keer in de uur in Wolvergeer. Dus als je de trein mist, moet je voortendadelijks een uur wachten. En dat kan nou dus in een verwarme ruimte. Mooi een bakje koffie. Ik vind wel dat hij mooi groot worden is. Ja, dan kan de bloem mis verder. En dan, je kunt ze dan in rustig staan. Te schoenen en weet ik het wat. De combineerde functie van het stationsgebouw is vanzelfs ook een plus voor de blommenzaak. De winsituatie is in ieder geval dat je dus gewoon de mensen kijken gelijk naar je product natuurlijk. Dus dat is hartstikke mooi. Maar een hele grote winsituatie is ook dat je er niet meer op aangekeken wordt dat het hier een troep is. En dat het er dus fatsoenlijk uitziet. Want wij werden afgerekend omdat de wachtruimte zo'n troep was. Dat ze ook zeiden van nou, hoe zit het dan met de bloemenkiosk? De verbouwing is betellen uit een speciale subsidiepot. NS en ProRail willen meer wachtruimtes bij stations op deze wijze opknappen.